Hallo, welkom bij Waldorf Inspiration. Ik wil jullie graag een boek laten zien. Een boek dat helaas niet meer wordt gedrukt. Maar als je dat tweedehands nog ergens een keer kan vinden, dan moet je het zeker kopen. In het Engels is het er nog wel. Het is een boek van Elsa Beskow, Het jaar rond. En het is door Christopher uitgegeven. Misschien dat het nog een keertje weer terugkomt. Ik gebruik het boek namelijk bij ons op de jaartafel. En dat is zo fijn, want elke maand heeft een prachtige plaat die je goed als achtergrond kan gebruiken. Het jaar rond. Het begint met een versje over het jaar. Over de verschillende maanden. 30 dagen heeft november, april, juni en september. De overige hebben er 30 en 1. Behalve februari alleen. Die heeft er 4 × 7. En om de 4 jaar 1 daarneven. Dan heb je de maanden van het jaar erin. In januari begint het jaar koud en kil. In februari zijn de bomen nog kaal. Maar knoppen zwellen in maart en april. In mei en juni ontluiken de bloemen allemaal. In juli, augustus en september rijpen de vruchten. In oktober, november en december zijn er altijd grijze luchten. En dan is er nog een versje van de uren. 1, 2, ga je mee. 3, 4, speel op de lier. 5, 6, eet met vork en mes. 7, 8, ren weg voor die rat. 9, 10, wie heeft men zijs gezien? 11, 12, nu houd ik op. Staan voor de grap, samen op hun kop. En dan de dagen van de week. Wat ga je deze week doen allemaal? Ik zal je vertellen, mijn hele verhaal. Op maandag melk ik Rosa en Bonte. Op dinsdag karn ik boterklonten. Op woensdag wil ik de melk afromen. Op donderdag moet de kaas klaarkomen. Op vrijdag bak ik de hele dag broodjes. Op zaterdag doe ik op de markt mijn werk. Op zondag drink ik koffie met koekjes. En daarna ga ik naar de kerk. Ja, en dan begint het bij januari. Gelukkig nieuwjaar. De klok slaat 12 slagen. Het oude jaar kijkt nog eens om op de drempel en zegt, kom. Ik ga met al mijn dagen. Straks ben ik nog maar een droom. Maar jij, nieuwjaar, jij bent nog jong. Mag ik jou iets vragen? Dag, lief nieuwjaar. Breng je zon en vrolijkheid en heel veel fijne dingen. Drie koningen zal niet lang meer duren. In de vroege ochtenduren zullen we heel mooi zingen van de ster die de koningen leidt. Naar Bethlehem, waar het kindje schrijft. Februari. Er is nog steeds ijs op het meer, maar wat gaan de weken snel. Het is al gauw vastentijd en dan gaat mama vast een avondbolletjes bakken. En wij mogen kijken. Oh, ik hoop dat mama het deeg heel groot maakt, zodat we heel veel bolletjes krijgen. Heerlijk is dat, met spijs ertussen. Ik kan er wel 3 of 4 van op. We kunnen nog wel even gaan sleeën, want de zon schijnt nu zo lekker. We binden de sleeën aan elkaar vast en gaan in een rij de heuvel af. Fijn dat het nog winter is. Maar als de berg blaadjes krijgt, ja, dan kunnen we de lente verwachten. Dan komt maart. Maart met zijn lange baard lokt de kinderen op straat, lokt heel zachte anemoontjes, dekt met sneeuw, dan weer hun koontjes. Als hij jong is hij nors, bars en koud als vader vorst. Maar tenslotte wordt hij zacht, tot hij op zijn einde wacht. Aan de wilgen wiegen weer kleine katjes keer op keer en mopperen poezennelletjes, poets je zilverzachte velletjes. Op de dijk voldooiend ijs, op blote benen, vol schupjes grijs,
staan daar lachend op een rij, klein hoefbladzusjes, stralend blij. April. April, april, anemoontjes zit niet stil. De zon schijnt op de kale struiken. Lente kan ik nu al ruiken. Ai, een stortbui. April, april, jij kan plagen wat je wil. April, april, je doet steeds maar wat je wil. Bah, natte voeten, lach nou niet. Daarmee doen we mama verdriet. Het is jouw schuld, april, april. Jij kan plagen wat je wil. April, april, de leeuwerik kwettert hoog en pril. Zit niet langer binnen te lezen. Weg met die boeken, je moet buiten wezen. O, jee de meester. April, april, jij kan plagen wat je wil. April, april, ben jij soms een beetje kil? Dan maken we een heel groot vuur van dode takken in de natuur. En als het uit is, april, april, dan moet je gaan. Ook als je niet wil. Mei. Lieve vrouw Berk, kom aan het werk. Laat wapperen je lichtgroene haren. Hazelaarstaartjes en primula kleuren. Weide en veld zijn vol bloemengeuren. De wilg staat zacht te gebaren. Laat wapperen je duizenden blaadjes in het groen. Dan pas kan de wereld haar vreugde opdoen. Vragend staan daar klokjes bij elkaar. Viooltjes met hoedjes zo oolijk. Nu lacht de berk, dan barst elke knop. Ja kijk, nu wordt het groen in haar top. Alles om haar heen wordt vrolijk. Als wikken met primula een dansje begint, klinken lelie van dalen klokjes zacht in de wind. Juni. De geur van wilde rozen en orchideeën vult weiden en tuinen. De zomerzon klinkt hoog aan de hemel. Het is bijna dag en nachtlicht. De bijen zijn uitgenodigd op het lindenbloesemfeest. Ze zoemen koortsig en blij. Oma zegt dat dit de beste tijd is om te gaan zwemmen. Zullen we naar het eiland met dat mooie zand roeien, mam? Als Olle roeit, dan kan mama aan het roer zitten. Het riet schuurt langs de boot en de boot blijft weer steken. Maar eindelijk zijn we dan toch voorbij de buigende toppen van het riet. Het meer is spiegelglad en weerspiegelt de meeuwen in de lucht. Kijk, nu hebben we het spiegelbeeld stuk geroeid in wel honderden ringen. Britta ligt lui in de boot en strekt loom haar benen. Word wakker, Britta. Pas op voor de schok, want de boot schuurt tegen de rots. O, kijk, wat is dat water heerlijk. Fijner kun je niet voorstellen. Kom, kleintjes. Wie is er het eerste door? Anders spat ik jullie nat. Kijk, daar komt een grote mast aan drijven. Die kunnen we goed gebruiken voor de Sint-Jansboom, mam. Dan hangen we hem vol met bloemen en kransen. Kom, dan binden we de paal aan de boot en nemen hem mee naar de tuin. Hé, duurde de zomer maar eens zo lang. Juli. De zon brandt fel op de peterselie en op de spinazie. De blaadjes van de klaproos en van de lelie hangen slap. In de bloemenperken is de aarde gebarsten. Alle bloemen roepen om water. Britta zout de zware gieter. Zeg, kan iemand haar helpen? Nee, want de anderen zijn druk aan het hooien. Hé, stil eens. Hoor ik daar geen onweer? Laat maar donderen, laat maar bliksemen. Straks gaat het stortregenen. Britta lacht, wat heerlijk voor de planten. Nu kunnen ze gauw in bad en hun dorst lessen. Dan worden ze weer blij.
Augustus. Nu rijpt het koren al op het veld en wacht op een plek in de schuren. De dagen van de augurk zijn al geteld, de bessen in het bos zijn niet zuur meer. Vrouw Aalbes stuurt er een lijster op uit. Wie komt er vandaag bij mij feesten? De wind draagt verder een helder geluid, zijn trillers bereiken de meesten. Zijn boodschap brengt iedereen in touw, het wordt nu overal bedrijvig. Bij roze bottels en bramen nou, wat zijn de frambozen toch ijverig. Vrouw Lijsterbes hangt een kralensnoer om en ieder zal haar wel beminnen. Kleine jeneverbesjes roepen, hey kom, we gaan als eersten beginnen. Daar komen de gasten allemaal, wel 1000, nee miljoen, nee nog meer. O jee, dat past echt niet in mijn zaal. Ik zie er steeds meer, elke keer. Wat moet ik toch doen, ik arme vrouw? Dat kon ik van tevoren niet weten. Ja, ja, zei de ekster, dat heb je nou, als je bosvruchten welkom wil heten. Meloen barst uit in een daverende lach. Hij knapt en geen kan hem maken. De polonaise, die duurt wel een hele dag. En hier moet ik mijn sprookje staken. September. Lieve appel, aan je tak, je wiegt in de wind op je gemak. Hangt daar maar en rijpt heel zacht, hoog tussen groene bladeren pracht. Nooit naar school te gaan hoef jij, zoals wij. Misschien duurt jouw vreugde niet lang en ben je voor het vallen bang. Of stopt een grote mensenhand je plotseling in een appelmand. Rollen, stoten en nooit meer vrij zijn de anderen en jij. Appel, luister en zeg niet nee. Spring toch vlug en zacht naar beneden. Dan stop ik je in mijn zak, echt waar. Ik neem je mee zonder enig gevaar, zonder te stoten. Naar school mag jij, net als wij. Oktober. Wat ben je geel, oktober. Wat ben je statig en geel. Zelfs het mooiste zinnober schildert jouw penseel. Met goud en rood als rozen maak jij de herfst heel mooi. Ook de esdoorn staat te blozen in haar oranje tooi. Blijf nog even, o lichtend herfstgoud, en spreek je schitterende taal. Straks staan wij in de vrieskou, als jij verdwijnt wordt het koud. Val langzaam, gele muntjes, op het pad en in de laan. Wij willen nog geen wandjes of dikke kleren aan. November. Nu schudt de storm aan de kale takken, joehei, joho. De laatste blaadjes krijgt hij niet te pakken, o zo. Luister hoe hij door de dichte deuren loeit, jij voelt de wind. Wacht tot een ijsbloem op de ramen bloeit. In wit-grijze tint. 'S Nachts tooit oom Rijp de velden en de bomen. En grootmoeder zucht, ik voel het in mijn benen al komen. Er zit sneeuw in de lucht. We maken straks een groot vuur in de haard. En spits dan je oren. Mama heeft een verhaal voor ons bewaard. Dat willen wij graag horen. December. Het is weer bijna kerst en dan mag er niemand mopperen. Als je de sneeuwvlokjes op de dennenbomen en de berken ziet vallen, kom je echt in een kerststemming. De slee wordt tevoorschijn gehaald en afgestoft. De skis worden weer aangebonden. De zomer was wel fijn, maar toch is ook de sneeuw weer leuk. We staan vroeg op, als het Lucia-dag is. We hebben kaarsjes op ons hoofd en brengen iedereen koffie met saffraankoekjes. Dan bruist het in elke keuken en overal is iedereen bezig. Van het paleis van de koning tot in de varkensstal. En iedereen krijgt mooie cadeautjes. Daarom is het zo'n drukte. Want nu is het weer kerst.
En dat is het einde van het boek.